eerste dag is van de liefde. De tweede dag is van de pijn. En op de derde dag besef je dat je mij niet wilt zijn, want op 4-4 met z'n vieren dat je een vijfde staatslot met z'n zes hebt gekocht. In de zevensprong, op een achtkam met de achterbank waar acht man niet past, maar negen wel gebruikelijk is. Tel tot tien en kijk en huiver eens. Hoe toepasselijk of ongebruikelijk. Het klinkt als ik zeg, vermenig je ambitie met een verstuiver. Dat kost je geen cent, niet eens een stuiver. Ga tot het uiterst, verg meer van jezelf dan menselijk is. Als kennis 1 tot de macht 3 functioneert als benzine, tanken die shit. Ook al hebben we niks, kennis is de sleutel tot succes, dus verwerken die shit. En van tijd tot tijd voelt dat hele leven als shit, dus wen aan de stank. Zoals het harde werken in dit land. Goede daden worden beschouwd als normaal en slechte daden worden 10 keer harder bestraft. Weet je hoe dat klinkt? Als een goede noot op een foute plank worden wij beschouwd als minder. Maar wij mensen van het normale volk zijn nooit voor onze goede daden bedankt. Dus bij deze bedankt. Want de eerste dag is van de liefde. De tweede dag is van de pijn. En op de derde dag besef je dat je mij niet wilt zijn. Want op 4-4 met z'n vieren dat je een vijfde staatslot met z'n zes hebt gekocht. In een zevensprong op een achtkam met de achterbank waar acht man niet past maar 9 wel gebruikelijk is. Tel tot 10 en kijk en huiver is. Hoe toepasselijk of ongebruikelijk. Het klinkt als ik zeg dat je leeft in een land waar een biertje goedkoper is dan een brood. Waar racisme de kar trekt en Zwarte Piet de vloot. Onze kinderen die nu nog klein zijn, maar hun angsten die zijn groot. Want politiegeweld, social media checks en schuldeisen zijn aan het orde van de dag. Het land waar het hart van weinig is en stank verdank. En als het dan fout gaat, het aan elke willekeurige Virgil Fouad Abdel of Mohammed lag. Je mag een gegeven paard nooit in zijn bek kijken. Maar wat nou als ik het niet zag? Wat nou als dit leven niet is zoals ik dacht, had verwacht? Is dat dan een hard gelach? Maar wat nou als het eens een keer aan jezelf en niet aan de ander lag? Want de eerste dag is nog steeds van de liefde. De tweede dag is nog steeds van de pijn. En op de derde dag besef je dat je mij niet wilt zijn. Want op 4-4 met z'n vieren dat je een vijfde staatslot met z'n zes hebt gekocht. In een zevensprong op een achtkam met de achterbank waar acht man niet past maar 9 wel gebruikelijk is. Tel tot 10 en kijk en huiver is. Hoe toepasselijk of ongebruikelijk. Het klinkt als ik zeg dat ik niet gemaakt ben voor het maatschappelijke plan. Maar waar baseer ik dat dan op dan? De hedendaagse maatstaf. Wat kom ik niet op sollicitatie in een maatpak, word ik automatisch vergeleken met een straatrat. Misschien ben ik wel straat. Ik ben zeker geen rat. Dit is de erkenning die we nooit hebben gehad. Ik geloof in het spreekwoord waar een wil is, is een weg. Het is allang mijn tijd. Het is mijn wil of vertrek. En bewaar de beste voor het laatste. En als ze het zoveel beter weten, loop maar een dag in mijn Air Forces over deze helse, donkere straten. Dank u wel.